Ja, een dame je trobberutsen. Lang op wachtmatten nog. Wij zijn in november vorig jaar begonnen te bouwen. En we zijn bijna een jaar verder. En nu is het mooie moment dat de dame er ook in berutsen. Dus daar ben ik blij mee. Qua aanzicht lijkt het alsof er een wengedeelte bij zit, maar dat blijkt net het geval te wezen. Ja, we nemen het boordhuizen, maar hier zit geen wembestemming op. Dus het is echt voor de boorden en er zit een stuk opslag bij. Dus de meesten kunnen dat combineren als ze willen. En daarnaast hebben wij nog een jonge lichtplaatsen die apart verhuurd kunnen worden. En ben ze al verzijn of valt dat daar? Ja, in principe is alles zo goed als voort. We gaan nog 2 boordhuizen over. En jonge lichtplaatsen die gaan we nu starten met de verhuur. Daar beginnen we van de week mee. En we gaan nog een paar bedrijfsruimtes in de verhuur op de voorzijde. Het lijkt het om het nota dus een redelijk succes. Maar dat betekent net dat er nog zo'n project start wordt. We hebben wel meerdere projecten, maar zo'n project als dit in Dokkum, dit is gewoon een uniek project. Dus ik denk net als hier een tweede project komt op deze manier. Want de locatie maakt gewoon goed wezen, de ligging onder het water en alles. Dus ja, dat is heel moeilijk om dat vark onder te krijgen. Nou wordt in de dame trobrutsen, maar ik geloof Hinse meid zit later van de week helemaal hoor. Ja, deze zijn nu de dame brutsen en van de week dan graven ze hem helemaal uit. En dan is het eind deze week dan is er helemaal iepen en dan kunnen de boten de haven niet varen.